Dames en heren, jongens en vankers, welkom. Oh, jongens en vankers, sorry, niet vankers. Welkom op de Sandem, ik zie dit hier. En ja, ik hoop dat we een heel erg leuk en gezellig toernooi gaan. Let's play it! Ja, dit is een groot dart-evenement. We zijn Sonny Lien begonnen het eigenlijk wat uit de horen grapje. Dan zijn we met die even darten. Ja, en dat was weer gezellig toen. Dus vandaar dat we steeds elke keer wedden. Mijn mem die biedt elke keer aan, die wil de catering wel verzorgen. Dus die begint tongetjes begint zo wat met het koude buffet en vrees en sneus. Dan staat ze de hele dag in de keuken om het warm eten voor u klaar te maken. Dus dat is helemaal grandioos. Wilt wat? Het gaat prima, ja. En dan maar hoop je dat ze daar zo lekker vinden. Nou, dat lukt me wel, toch? Nou ja, dus elke keer weer al wat vanzelf. Ja. Er zit wat oorlijkers werk in, maar ik doe het met alle liefde. 2 dagen heb ik. 2 dagen ben ik er maar bezig, ja. Ja. Dus je hebt wel wat oer voor de sport, man. Ja, het is als een eindje begonnen, maar je merkt het wel. Het is wat groots uit eraan. Maar het is dit hier voor het laatst dat ik het doe. Valt die weg, hè? Nee, valt hier net weer. Want ja, hij nodigt de door uit, dus hij mag nou voor hemzelf zwaaien. En waar gaat het nou om? Bier doen enkel nog het dart? Nee. Het gaat uiteindelijk om darten. We hadden een bokaal die hij krijgt als jongen. Dat is een felbegeerde bokaal hier. Nee, daar strijden we wel echt voor. Het wordt een regen, jong. Ja, dat merken we mooi wel. Maar nee, we doen het beste dat de beste winnen mooi en daar gaan we voor. Dat maakt gezellig blijft. Ja, absoluut. 1, 2, 3. Hey, jongen, het is nou jou wachten. Tot hoe laat gaat het terug? Flink hier weer die finale of jouw roeraren. En toen ben we mezelf tijd begonnen, dus dat weer een hele regio inderdaad. Ja, bliksem. Helpt hij het wat pieltje gooien, nou ja, dan vermoeiend. Ja, dat pieltje gooien is vermoeiend. Oh, nou, voor mij wel, hè. Oh, denk me. Ja, nou ja, je mag met de druk om kunnen gaan. En dat is soms wel moeilijk. Ja? Ja, voor mij wel. En wat kun je er nou aan doen om daar goed mee om te gaan? Nou, een goede vraag. Nou, de pilsjes. Dat helpt wel. Ja. Maar kan ik niet fijn worden op een gegeven moment, lijkt het mij. Nou, dat weet ik wel zeker. In het begin wel wel, maar ja, dan beginnen biertjes wat te werken ja, en dan best de Sjaak. Ja, dan wordt het meer. Dus een beetje rustig op. Ja, ik wil het hier voor de titel. Ik zal jaren te glijden heel stuk even slaan. Ik ga het nooit doen. Nee? Nee, 1 keer treden, maar verder is trein nog voor te vleien met een jou draaien. Maar ja, ik ga net er op een dubbel. De Wissel neemt als favoriet. Ja, klopt. Hoe kan het dan dat het telkens krijgt net slagen? Ja, spanning. Ja? Druk, ja. Maar verder, ja. Hoe zit het maar de drank? Ja, dat is de heuvel. De drank, ja. Maar een beetje beter in het flesje doen, dan hoort het in de gaten gaan. Maar ja. Ja, het wel. Dus die beker, hè? Lekker wat dan, die beker. Maar ja, skiën hier, dus het zo mooi werken hier gewoon. Goedemiddag. Hallo. We hebben jou mee aan de gang. Nou, even schoonmaken, hè? Maar toch niet altijd mooi waar? Nou, het huis staat te koop moet een beetje representatief zijn, hè? Dus vandaar dat ik maar aan de slag ben, want het is niet mijn hobby. Maar joh, toch, dit is een geschikt moment. Ja, mooi weer, hè? Dan moet je iets buiten doen. Ja, dan zoek je om een activiteit. Ja, en vanmorgen heb ik al 12 kilometer gewandeld, dus ik denk, nou maar iets om het huis. En hoe fanatiek ben je aan het poetsen? Nou, nu even. Maar na een uurtje ben ik wel klaar. Dan heb ik het voor een week wel weer gehad. Ja. Nou is het op het moment dreig om een hoes te verkopen. Wat is het verschil, maatje?
Het toont goed. Het moet niet een afknapper zijn dat hij niet schoon is. Bovendien wordt er weer een nieuwe foto gemaakt voor op Funda. Want hij staat nog in de sneeuw op Funda. En hij moet weer eventjes zonnig op het plaatje. Dus vandaar dat hij even moet glimmen. Het komt eigenlijk wel goed uit dat wij hier op aankomen. Dit is een mooie reclame. Ja, maar dan moet je ook even Giesbert Javikslaan 21 in Bolsward. En prachtig huis, helemaal tip-top in orde. Helemaal klaar, helemaal af. Ja. Maar de Ruiten die kunnen wel even wat broeken. Nou, dit is mijn laatste hoor. Ik ben al klaar. Ja.